Goedemiddag, mijn naam is Joost Aars. Vandaag mijn vraagstuk op over toelang gaan we genezen hier 2019. F van x is x plus 1 tot 18 tweede. Zoek de vergelijking van een raaklijn aan de grafiek in een f in het snijpunt met de y-as. Wat was een raaklijn? Raaklijn een punt A, f van a en f van x is y min f van a. F van a, x van a afgeleiden. Snijpunt y-as waarde 0, f van 0. En x en afgeleiden wordt betekend n, x en min y. Hier zijn de mogelijke waarden aan de linkerkant. We gaan eerst de snijpunt met de y-as berekenen. Snijpunt met de y-as betekent x gelijk aan 0 stellen. X gelijk aan 0 betekent dus dat je krijgt 0 plus 1 tot de macht 3 tweede. X 0 is 0 plus 1 tot de macht 3 tweede is gewoon 1 tot de macht 3 tweede is 1. Dus snijpunt met de y-as is de waarde 0,1. Dat is uw punt dat we gaan zoeken. Het tweede wat we gaan doen is uw f van x van a berekenen. Daarvoor moet je functie afleiden. F van x afleiden is gewoon deze formule, dus n waarvoor brengen, dus 3 tweede maal x plus 1 tot de macht 3 tweede min 1 wordt dus 3 tweede tot de macht x plus 1 tot de macht 1 tweede. Ja. Waar zoeken we? F van 0. Waarom 0? Omdat je snijpunt eerst de waarde 0 is. Dus we zoeken f van 0. A is 0 dus. F van 0, die daarvan is gewoon 0 invullen in de afgeleide. Dan krijg je 3 tweede maal 0 plus 1 tot de macht 1 tweede. Ja, dat geeft je dus 3 tweede. Ja, dat betekent het feit dat je vergelijking wordt dan, hier ga ik geven, dus y min f van a is f van a, x min a, die gaan we nu uitschrijven. Y, f van a was 1, f van 0 is 1, dus y min 1 is, f van a was 3 tweede, dus 3 tweede, x en min 0, dus gewoon x min 0, 3 tweede. Dat krijg je dus, als je uitwerkt, 2y min 3 tweede is 3x, dat is in de lijst. We gaan even kijken, even uitwerken, ja, dus gaan ze uitwerken, dan krijg je dus, als je die naar juist kan kijken, 2i min 3x plus 2 is 0. En dat is inderdaad de tweede vergelijking P. Antwoord is nu antwoord B, 2i min 3x is 2. Dus dank voor de aandacht nog een keer. Bye bye.